Leuk dat je kijkt of luistert naar de allereerste aflevering van Prove Them Wrong. Vandaag heb ik de gast Nikki Ophij. Nikki won in 2014 Holland's Next Topmodel. Met een contract op zak zou er een hele wereld voor haar opengaan, dacht ze. Maar niks was minder waar. Haar contract ging nooit in, want haar heupen waren te breed. Een paar jaar later werd ze gekroond tot Miss Nederland en nu helpt ze anderen als voedingscoach. Nikki, leuk dat je er bent. Ja, vind ik ook. Ja, tof. Hoe is het met je nu, op dit moment? Ja, eigenlijk gaat het heel goed. Ja, ik denk dat iedereen nou de ups en de downs kent. Maar ik probeer echt van alle kleine dingetjes de positieve dingen in te zien. Heel goed, heel goed. Fijn. Holland's Next Topmodel. Laten we maar gelijk met de deur in huis vallen. Dat is natuurlijk alweer een aantal jaar geleden voor je. Ja. Hoe was dat? Vertel daar eens meer over. Ja, ik moet zeggen, ik was echt nog steeds af en toe. Maar ik was echt, toen ik veel jonger was, altijd heel onzeker. De onzekere Nikki. Iemand hoefde me iets te zeggen, ik moest meteen huilen. Maar mijn droom was van jongs af aan, ik wil model worden. En ik was al lang en dun, dus ik dacht, nou, dat moet lukken. Mm-hmm. Dus op een gegeven moment zei een vriendinnetje, ja, ik kunt je nu opgeven voor Holland's Next Topmodel. Ik dacht, ja, ik ga het gewoon proberen. Nou, iedereen weet nu hoe dat is geëindigd. En ik moet wel zeggen, door de opnames van Holland's Next Topmodel en een maand van huis te zijn zonder contact, toch op best jonge leeftijd, ben ik enorm gegroeid als persoon. Mm-hmm. En toen kwam ik ook terug op school, dat iedereen zei, wow, wat ben jij gewoon een ander mens. En daar heb ik echt heel veel aan gehad. Alleen daarna, ja, er worden dingen beloofd en je gaat dingen bedenken van, nou, Victoria's Secret zal zo wel gaan bellen en vragen of ik mee kom lopen. Ja. Ja, dat viel toch allemaal wel een beetje tegen. Ja, want je won dus en dan zou je een contract krijgen bij een bureau. Ja. Maar die kreeg je dus nooit, want er werd ook gezegd je moet afvallen. Of hoe ging dat? Ja, op een gegeven moment, mijn moeder was toen mijn manager, zeg maar. Mm-hmm. Die ging mee naar ging mee naar mijn modellenbureau. En er stond letterlijk in het contract, je heupen moeten tussen de 90 en 92 centimeter zijn. En toen was ik volgens mij 4 of 95. En ja, ik ben gewoon 1,80 meter de lengte in. En ik heb gewoon billen, waar ik nu heel trots op ben. Maar dan zit je wel al snel daar overheen. Mm-hmm. En toen zei de directeur van het bureau letterlijk van, ja, Nikki, je moet binnen die maten vallen, anders gaat het contract niet in. Dus heel Nederland dacht, nou lekker, die heeft €50.000 op zak. Yeah. Maar uiteindelijk moest ik toch af en toe, mam, ik heb een rekening, kan het niet betalen. Wauw. Maar wat heb je het geprobeerd? Ik heb het heel erg geprobeerd. Ik heb op een gegeven moment ook met andere modellen die zeiden van, ja, je moet ziekenhuisdieet gaan doen. Wat? Ik had Wat? een ziekenhuisdieet. Dus eigenlijk voor mensen die echt veel en veel te zwaar zijn, die geopereerd moeten worden, maar nog even vlug wat kilo's kwijt moeten. Die gaan een ziekenhuisdieet doen. Dus beschuit, sinaasappels, ik weet al niet meer. Je wordt er doodongelukkig van, dus heel ongezond, want je krijgt veel te weinig voedingsstoffen binnen. Dat raden ze aan en dan kun je er mooi 5 kilo per week mee afvallen. Ja, daar hou je niet vol. Gezond. Nee. Daar hou je niet vol. Nee, en op een gegeven moment ging ik toch weer wat werken hier en daar. Flauw vallen op de werkvloer. En, wat? Wie? Jij? Ik, ja. Oh. Ja, je kunt niet zonder brandstof allemaal werk nog gaan doen, want dat houdt je lichaam gewoon niet vol. Wauw. Dus je bent op dat ziekenhuisdieet gegaan of je ging op een bepaald soort dieet? Ja, ik heb het toen denk ik 2 weken volgehouden. En zo net als alle diëten, dan val je inderdaad wat af. Mm-hmm. Maar daarna kom je het er gewoon weer aan. Tuurlijk. En het meeste wat je afvalt is vocht. Ja, als je daarna gewoon weer gaat normaal eten en drinken, kom je het eigenlijk alweer aan. Ja. Ik denk dat gewoon het grootste probleem is dat heel mijn zelfbeeld gewoon die al niet zo sterk was. Alleen maar slechter en slechter werd. En daardoor ging je alleen maar nog meer afsluiten van de buitenwereld. Mm-hmm. En mijn privésituatie was ook even net niet lekker op het moment. Dus ik had heel veel dingen tegelijkertijd, waardoor ik er niet gelukkiger van werd. Nee, want 2014, hoe oud was je toen? 19. Oh ja. Hoe oud ben je nu? 25. En ik kom uit handel, hè, dus ik was nog nooit met metro geweest. Oh ja. Dan meet je wel een beetje hoe wereldwijs ik toen was. Ja. Oh wauw, de hele wereld ging voor je open. Ja, grappig. Want
je hebt dus dat geprobeerd, een dieet. En daarnaast ging je natuurlijk dan ook sporten. Ja, ik had ook een personal trainer vanuit een modellenbureau. Die schreef ook een voedingsschema bij. Heb ik later ook echt uitgerekend hoeveel calorieën dat waren. Volgens mij 1000 of 1100 calorieën. Ja, dat is niet veel. Dat kan niet. Nee. Dan ben je mensen gewoon echt ziek aan het maken. Ja. Dus dan neem ik hem ergens ook al een beetje kwalijk. Want ik snap dat hij gewoon de taak heeft om al die modellen de juiste maten te krijgen. Maar gezondheid staat gewoon voorop, denk ik dan. Ja. Of ze hadden toen gewoon moeten zeggen, Nikki, dit werk is niet voor jou weggelegd. Of, de high fashion gaat niet lukken. Misschien dat commercieel iets voor jou was. Maar ze wilden me zo in de high fashion hoek duwen. Ja. Dat ik denk van een meisje van 1,60 meter, die kun je ook niet op de high fashion catwalk krijgen. Nee. Vanwege de lengte. Dus dan had je daar ook gewoon eerlijk en open kaart mee moeten spelen. Ja, want ik denk ook dat het voor jou misschien, je hebt het gewonnen. Dus je voelt een soort van plicht of zo om dan, toch denk ik? Ja, je denkt wel, ik had toen nog een half jaar mijn bouwkunde diploma afgemaakt en gehaald. Want ik zei wel, gelukkig was ik toen al een slim meisje dat ik zei, ik heb niet 3,5 jaar voor niks gedaan. Nog een half jaar knallen en ik heb een diploma. Tot op de dag van vandaag heb ik er wel aan en ben ik er heel blij mee. Alleen, toen dacht je wel van, nou gaat het gebeuren. Nu ga ik reizen en mijn dromen achterna. En ja, dat viel me een beetje tegen. Want je moest eigenlijk dus afvallen om het contract te krijgen. Is dat ooit gelukt? Nee, contract is nooit getekend. Ik heb wel gewoon toch klussen kunnen doen. En daarvoor gewoon betaald gekregen. Ik denk gewoon netjes. Alleen die €50.000, sowieso was een krom contract. Want de kijkers denken, je wint €50.000. Ja, gewoon hier alsjeblieft. Maar het is een contract ter waarde van €50.000 en je mocht er 3 jaar over doen. Nou, heel eerlijk, €50.000 over 3 jaar is nou niet echt dat je denkt, super wauw. Ja, nou, altijd prima. Maar het werd even wel wat lekkerder gemaakt dan het was. Wow, oké. En toen, Holland's Next Topmodel was jouw eerste modellenstap dus eigenlijk? Of had je daarvoor al wel modellenwerk gedaan? Nee, ik ben daarvoor ook wel eens gescout door andere bureaus. En een keer bij een fotograaf. Ik was toen bij BZB, je zult hem niet kennen. Band zonder banaan heten ze. Je moet ze maar een keer op YouTube opzoeken. Uit Brabant? Of dat? Ik weet eigenlijk niet wat, maar het is echt zo'n hossen ding. Dus ik was echt aan het hossen en toen kwam zo'n fotograaf. Ja, ik wil een keer foto's van jou maken. Toen was ik 15. Toen dacht ik nog, heel vies man. Daarna toch een beetje opgezocht. En toen met mijn toenmalig vriendje erheen gegaan. En toen kwam ik er dus achter van, ik blijf best goed plakken. Ja. En ik was gewoon heel onzeker. Maar doordat ik zag dat ik goed op foto's eruit kwam, kreeg ik een beetje dat zelfvertrouwen. En daardoor vond ik het werk gewoon zo leuk. Ja, kan ik me voorstellen. En toen was wel een beetje de droom van, misschien dat ik het toch wel echt kan gaan bereiken. Ja, wauw. Ja, en eigenlijk Holland's Next Topmodel winnen is natuurlijk echt wel iets heel tofs. Ja, zeker. Jammer dan dat daarna het eigenlijk in een gat valt. Want wat heb je toen gedaan? Ja, ik ben toen... mijn ouders zaten ook in een scheiding. Dus dat sowieso niet heel erg tof en lekker in mijn vel. Dus ik heb eigenlijk 8 maanden zonder eten thuis op de bank gezeten, bij wijze van. Want ja, ik moest afvallen. Elke dag 3 keer per dag een half uur touwtjes springen, wandelen. Heel weinig eten en bijna nergens komen, want dan was de verleiding met eten te groot. Oh shit, ja. Uiteindelijk bijna geen vriendinnen meer en zo ongelukkig dat ik dacht, nou als Victoria's Secret nu belt, dan ben ik niet eens gelukkig. Dus volgens mij moet ik iets anders gaan doen. En zoals ik al zei, ik had gewoon geen geld om rekeningen te betalen. Dus toen ben ik gewoon in de horeca maar gaan werken. Want ja, ik dacht, daar was ik heel flexibel, mocht er toch een klus kunnen komen om dan weer weg te gaan. En ik denk, als ik een baan neem waar ik mijn diploma voor heb, dan is dat er niet. Maar eigenlijk doordat ik bij de horeca ben gaan werken, kwam ik er weer in van, ik ben nou eigenlijk veel gelukkiger, terwijl ik niet eens het werk doe waar ik van heb gedroomd. Dus misschien moet ik wel eens gaan kijken of er ook andere dingen zijn die wel bij me passen, waar ik wel gelukkig van word. Ja. En toen ben ik een beetje op het pad van voeding gekomen. Ja. En een beetje gaan uitpluizen, want ik dacht, nou weer 4 jaar fulltime naar school lukt me gewoon niet, want ik moet geld hebben. En toen ben ik particuliere opleiding gaan doen. En mijn diploma's gaan halen. Ja. En wat voor mensen komen bij jou als voedingscoach? Ook modellen dan? Of dat niet? Nee, eigenlijk geen modellen. En ik moet ook heel eerlijk zeggen, ze zijn welkom. Maar voor mij hoeft het niet, omdat je toch heel snel zit. Dit is gewoon jouw lichaam. Je moet er het best voor zorgen. Maar als hun komen van, maar ik moet toch mijn heupmaat hebben van mijn modellenbureau. Ja. Moet ik ze dadelijk ook zo'n eetschema voor gaan schrijven, net als ik toen kreeg. Ja, dat ga ik niet doen, het is tegen mijn principes in. Ja, heel goed.
En ik ben ook niet degene om hun te vertellen dat hun droom niet kan uitkomen. Dat moet het bureau doen, vind ik. Ja. Of ze moeten gewoon even naar jou toe gaan. Ja. Waar je wel met normaal leven kunt gaan werken. Ja. Nou komen er heel veel vrouwen die toch ook al vroeger misschien met eetproblemen te maken hebben gehad. Want die voelen zich gewoon toch meer op hun gemak, omdat ze weten dat ik hun ook begrijp. Mm-hmm. Die dan toch wel willen afvallen. Of gewoon jonge meiden die eigenlijk op gezond gewicht zitten, maar zeggen ja, ik voel me moe, futloos. Die gewoon eigenlijk niet genoeg vitamines binnenkrijgen. Dat ik samen met hun aan hun leefpatroon ga werken, zodat dat wel is, waarna ze zich ook veel fitter en energieker voelen. Ja. En ik vind alles. Ik heb zelfs ook nu mannen als cliënt. Oh, leuk. Dus ja, dat is ook wel heel leuk. Het is dan toch wel anders, maar wel heel divers gewoon. Echt van alle leeftijden. Van 18 komen ze, maar ook van 64. Dus dat is echt heel leuk. Ja. En je hebt natuurlijk na je Hollands Next ben je gekroond tot Miss Nederland. Ja, zeker. Heel leuk. En dat is een hele andere wereld eigenlijk. Hè? Daar gaat het niet om je heupmaat en hoe, gewoon eigenlijk wie jij bent als persoon. Ja, en daar werd gewoon gezegd, Nikki, heb je toch lekkere billen? Dat ik dacht, kan dit ook gewoon? Ja. Kan er ook dit compliment uitkomen? Ja, daar heb ik echt wel weer mijn zelfvertrouwen teruggevonden. Fijn. En ook daardoor wel weer de juiste richting dat ik dacht, ik ben bezig met voeding. Dit is mijn hoek. Daardoor heb ik een boek kunnen schrijven en uitbrengen. En mooi. Daardoor ben ik wel echt op pad terechtgekomen waar ik nu zit. Ja. En wat me echt gelukkig maakt. Ja, fijn. Dat is echt fijn te horen. Heel goed. Wat doe je nu nog steeds modellenwerk? Of af en toe? Of hoe? Ja, af en toe, ik doe gewoon freelancen. En ik zit bij een castingbureau ingeschreven. Die doen ook presentatieklusjes en van alles wat. Dus dat vind ik heel leuk als bijkomstigheid. En natuurlijk een lekker zakcentje. Mm-hmm. Maar het is niet meer mijn hoofddoel. Nee. Ik wil fulltime modellenwerk doen of in ieder geval elke week 1 klus. Het is leuk als er dat toevallig zou komen, maar dat is niet meer waar ik me op focus. Nee, je wil geen fulltime topmodel meer worden. Zit er ook gewoon niet in, kan ik heel eerlijk over zijn. Nee. Hoe fotogeniek je ook kunt zijn, want dat durf ik echt over mezelf te zeggen dat ik het ben. Dat ben je zeker. Alleen, het is gewoon heel lastig om daarmee fulltime je salaris mee te verdienen. Mm-hmm. En het is leuk als je nog thuis woont en je ouders veel mee kunnen betalen. Maar ik moet gewoon alles zelf ophoesten. Ja. En dan ga ik toch liever voor mijn bedrijf, wat me ook grotendeels toch wel zekerheid geeft en wat ik wil laten groeien. Ja. En dan af en toe modellenwerker voor erbij, dan is het gewoon echt helemaal een topcombinatie, denk ik. Ja, leuk. Nou, fijn dat je zo je weg een beetje hebt kunnen vinden uiteindelijk. En nu help je natuurlijk anderen. Ja. Dus dat is ook weer iets heel moois. Ik heb nog 1 vraag voor jou. Als jij iets zou mogen veranderen aan de mode-industrie, wat zou dat dan zijn en waarom? Ik denk meer duidelijkheid naar de buitenwereld toe. Mm-hmm. Want voor heel veel mensen is het niet te snappen, waarom moet je dan die maten hebben? En dan leg je wel uit, de designers maken het zo, maar waar komt dat vandaan? Dus echt een beetje de duidelijkheid. En dan gewoon heel simpel, schrap gewoon die maten. Ja. Ga gewoon kijken, hoe lang ben jij, wat weeg je? Je hebt een gezond gewicht. Nou, top toch? Jij kunt gaan werken. En ik moet ook heel eerlijk zeggen, met dat nu allemaal weer dat curvy is goed. Maar ik vind als je een ongezond overgewicht hebt, daar moet je ook niet mee gaan promoten. En daar durf ik me ook hard voor te maken. En misschien krijg je daar ook wel wat commentaar over. Maar ik denk dat je beter kunt zeggen, je moet gewoon gezond zijn. Gezond eten, lief voor jezelf zijn. En je bent goed zoals je bent. Ja. Maar je moet wel gewoon gezond in je lijf zitten. Ja. En daarvoor moet je niet te dun zijn of te dik. Nee, gewoon gezond zijn. Ja, en daar moet gewoon de mode-industrie verandering in brengen. En ik denk dat die er ook wel langzaam komt. Zeker, ja. Maar het gaat echt te sloom nog. Wij zijn daar al met pensioen. Ja. Tegen die tijd onze kinderen. Ja, precies. Misschien voor onze kinderen later. Ja. Maar ja, dat is wel nog een lange weg aan de... Zeg je dat, lange weg aan de winkel? Aan de winkel, ja. Ik dacht, is het winkel, jongens? Lange weg aan de winkel. Oh. Werk aan de winkel. Lange weg, werkwinkel. Ja, nou dat werk aan de winkel. Ja, dat. Nog een lange weg te gaan. Ja, daar was hij. Lange weg te gaan. Nice, oké. We hebben ook kaartjes. Heb je tips voor meiden die model willen worden? Ja, ik denk als je benaderd wordt op social media, vooral in deze tijd, want is social media natuurlijk het middelpunt van iedere meid, en jongen ook, maar die dan een bericht sturen van, hey, wil je model worden? Ik kan je helpen. Misschien kunnen we iets inplannen, dat je ze echt gaat uitzoeken of het echte fotografen zijn. Ook als ze mailen vanuit een modellenbureau.
Ik heb wel scouts of zo Ja, ik heb wel eens een mailtje gehad uit New York van een of ander heel groot modellenbureau van een man. Van ik ben van die en die. Ik ben dan in Amsterdam. Wil je gaan shooten? Misschien dat ik je kan scouten. En ergens dacht ik, voelde het gewoon, klopt niet. Toen heb ik gewoon een mailtje naar dat modellenbureau zelf gestuurd. En die zei, ja sorry, maar hij werkt helemaal niet bij ons en wij kennen hem niet. Dus als ik daar gewoon alleen naartoe was gegaan, ja wie weet waar ik dan terecht kwam. Oh, wauw. Heb je dat vaker meegemaakt of is dat de enigste keer geweest? Nou, daar schiet me ook nog een verhaal te binnen. En daar heb ik nog steeds gewoon een beetje moeite mee. Ik was toen op de huishoudbeurs en dan heb je toch ook zo'n model convention. Ja, wist ik veel. Ik was toen denk ik 16. Ik dacht, hey, met mama naar de huishoudbeurs. En toen kwam er ook een man naar me toe en die zei van... ja, waarom heb jij niet meegedaan met de model convention? Ik zei, ja, ik wist niet dat dat er was. Ik kom vandaag gewoon voor de huishoudbeurs. En toen zei hij van, ja, ik zie toch iets in jou. Misschien kunnen we toch een keer afspreken. Nou ja, ik had toen al die droom. Dus ik zei, ja, doen we. Dus mama mee. En toen op een gegeven moment kwamen we in een heel creepy appartementje. En dan had je beneden zo'n woonkamertje. En daar zat mama dan. En dan zei hij, ja, dan gaan we boven even foto's maken. Uiteindelijk stond ik gewoon in mijn BH en slip. Was hij foto's aan het maken. Wat bij Polaroids misschien normaal is. Mm-hmm. Maar het is niet normaal om dat als man zijnde te doen bij een 16-jarig meisje. En vervolgens voelde ik me zo niet op mijn gemak dat ik heb gezegd van nee, ik voel me niet goed, ik ga. Oh, ik heb mijn kleren aangedaan, ik zei mama, we gaan nu. Dus die wist al meteen van dit was toch niet helemaal lekker. En dus daar krijg je dan toch ook een beetje angst van dat je denkt... Ja, bij hoeveel meisjes gebeurt dit wel niet? En hoeveel meisjes zullen niet durven te zeggen van kom man, we gaan. Zeg Precies, maar. Ja. Dus dat is echt wel een tip. Als je een berichtje krijgt, hoe graag je het ook wil, neem altijd iemand mee. Misschien dat je vader dan nog beter is, want die is nog beschermender. Ja. Maar ga ook even uitzoeken of het wel een echt iemand is en niet gewoon een of andere viezerik. En doe zeker geen dingen die je niet wil. Kan je je gelukkige en ongelukkige momenten uit je modellencarrière beschrijven? Ja, de gelukkige momenten zijn denk ik toch wel het veel ontmoeten van veel leuke nieuwe mensen. Je netwerk verbreden en dan toch af en toe die cover die je dan hebt gedaan. Dat je gewoon denkt van, vroeger ben ik zo hard gepest, hoe lelijk ik was. Ja, echt heel erg. Ik was al een lelijke lange eendje van school. Nah. Met mijn schapenkrullen en mijn veel te grote mond. Ik denk nou... Meiden, kijk, ik heb gewoon gerokt, want ik sta op de cover en jullie staan achter de kassa, wat ook prima is. Ja. Maar niks over mij zeggen. Ja. Ook helemaal prima, maar dan moet je niks over mij zeggen. Nee, snap ik. Dus dat voelt gewoon wel een beetje als, dit heb ik gewoon gefixt en dan kan ik later aan mijn kinderen laten zien. Kijk, dit is mama. Welke covers heb jij gedaan? Talkies magazine. Ja, ik heb er echt heel veel. Ik heb een keer een filmpje gemaakt, alles op de grond gelegd. Ik heb alles in een doos. Leuk. Ja, je hebt het wel bewaard. Ja, alles. Heel goed. Ja, en als ik het niet deed, dan deed mijn moeder het wel. Heel leuk. Ja. Tof. Dus, ja, en natuurlijk denk ik ook wel naar die pesters toe van Holland's Next Topmodel. Ja, precies. En een beetje ook naar jezelf, gewoon die zelfvertrouwen boost die ik ervan kreeg. Ja. En het ongelukkigste moment was denk ik toch wel dat ik me zo erg had afgeduwd van al mijn vriendinnen. Uiteindelijk niemand meer had. Mijn ouders eigenlijk gewoon te druk waren even met hunzelf. Wat heel begrijpelijk was. Mm-hmm. En dat ik gewoon 8 maanden alleen op de bank in een leeg huis heb gezeten. Op een wortel staan te kauwen. En dan gewoon jezelf in slaap huilen. En dat. Jeetje. En dat dan de mensen op straat toch naar je toe komen. Zo, gaat het wel lekker of niet, Nicky? En dan komt ze weer aan en Twingo is niet ondertussen al een Ferrari geworden. Ja, jullie moesten eens weten, ja. Ja, je moest eens weten, dacht ik. Ja, hoe kijk je daar nu dan op terug? Ja, het heeft me gewoon wel echt gemaakt waar ik nu ben. Als nu meisjes komen van, ik wil later ook model worden. Zeg ik, leuk, maar doe dan net zo slim als ik. Ja. Eerst diploma en dan kun je kijken of dat misschien niet voor je is. Ja. Maar niet zomaar denken dat het allemaal aankomt waaien. Nee. Mooi. Mooi gezegd. We gaan er nog eentje doen. Wat is het allergekste dat je ooit als model meegemaakt hebt? Ja, dat was dan toch wel tijdens het programma van Holland's Next Topmodel. Op Times Square in New York. In een jurk van $500.000. Toen dacht ik, als ik nu word gekidnapt, hebben ze echt fake cash. Ja. Nou moet je me meenemen, dacht ik. Dan ben ik binnen. Maar en dan gewoon, toen had ik daar een shoot. Maar gewoon honderden mensen allemaal aan het kijken. Want er waren camera's bij. Dus ik dacht dat ik een of andere Beyoncé was. En dat was natuurlijk niet. Maar dat was echt
zo'n onwijze kick. En dan toch van dat meisje uit Handel, waar ik nog steeds woon en ook echt nooit meer wegga, op Times Square in New York, gewoon in zo'n jurk. Ja, dat is Heb je die foto nog? Ja, denk ik ergens op de computer heb ik hem nog wel. Het was niet Dan mijn komt beste... hij nu in beeld. Het was niet mijn beste foto, dat weet ik nog. Maar gaaf. het was echt super vette ervaring. Ja, cool. Ja. Leuk. Ja. Nou, mooie afsluiter. Ik wil je heel erg bedanken voor je openhartigheid en je aanwezigheid en je eerlijkheid. Ja, Dus, graag gedaan. Ja, tof dat je dit met ons zo wilde delen. Dat vond ik ook. Dankjewel. Jij bedankt.